Ja, graven erbij. En Sassim een Oelanje. Ja. Alsjeblieft. Dankjewel. Hoe ging dit? Hoe ging dit? Ja, wij winnen juist wij gingen eigenlijk maanden hier we er al aan. Toen stonden we misschien even het veld in. Maar dat kwam mij net zo goed uit. En toen gingen we uitsprutsen om vrij te midden even het veld in. En toen hier ik een vergadering, dus ik kon het meer. Uit de vergadering toen zeg ik Jesper, zeg ik ren in het veld. Dus ik ben aan het rijden en toen heb ik hem zo en ik weet nog een kansje. Daar ben we heen gegaan, daar hebben we even zacht, daar konden wij niks vinden. Toen ben we dan naar een ander plakje gegaan waar ik van dacht, waar wij van dachten, ja, daar heb ik nog een kansje. Daar ben we heen rijden, hebben we even een kwartiertje, hebben we er even nog hand. En alle vrouwen in het rondom van Jesper. Maar dat wie een kwartiertje wel voorbij, dus toen dachten we, dan moeten we nou dan maar het veld in. Want ja, het is natuurlijk stierlijk koud, dus we zien het best in de auto. Maar bij het veld in, kwam hier een sponsor kwam wij. En die deed het net super, maar ik net heel raar. Daar ben we heen roen. En op het tweede baan vond ik een inke, dus het was geweldig mooi. Commissaris van de Koning Arno Brok, hoe wie het om twee behoorlijk jonge ijsziekers zeg maar de oorkonde en alles uit te rekenen? Ja, geweldig. Jonge mensen. En ik al zo lang waande met het ijsziekje of de bescherming. En het is leuk dat jonge mensen die er zo actief in binnen dan het eerste ijs vinden. Is het bijzonder dat het met deze temperaturen dit baden plak vindt? Ja, dat is heel bijzonder. Temperatuur -2 op dit moment. En een huldiging met -2 van het vinden van het eerste leerpaai. Dat hebben wij als Boeven-Frieske Vogelwacht nog nooit meemaken. Zou het wat over deze bijzondere vogelsoort, dat ze toch nog maar dit soort waren, nog een aai produceren? Nou, we hebben hier onderzoek doen van wanneer luidt nou de leep zijn eerste aai. En dan juist zo dat de leep eigenlijk begint te tellen van 1 februari al. En dan moest de rekening de temperatuur optelt. En als die temperatuur een bepaalde waarde bereikt heeft, dan wil je aai aanlijn. En ondanks dat het nou zo koud is, heeft de leep zich daar wel onthouden. Dus die hebben gewoon, die binnen het aai lezen daar. En laten we eerlijk wezen, begin van deze week weet ik wat oorwaarde als wat het nou is. Toen wie het echt mooi deed. En dan zet de leep toch terug, merken we. Is het ooit mogelijk houden dat het eerste leerpaai van Friesland financieel is? Nee, ik zie dit absoluut nooit denken ken. Ik heb juist heel vaak dacht nou dat het eerste iPhone is, dan ken ik wat veel niet, want dan lees het er al in. Dus, maar ja, nou winnen we toch even, we winnen een paard, dat was even gezellig. En toen vonden wij een aai. En even zien, een aai wie het of zit er nog wat meer in? Nee, het wien een aai. En hier is het eens, ja, je gaat net van het veld in, je verwacht je wel wat, ooit net, maar toch. Het is verdorie, het veel zuur als winter. Wie is net vernieuwen dat er echt wat laai? Ja, wij hier echt nooit denken kennen dat er wat lezen zo. Het is hartstikke koud. Het is het weer hartstikke koud. En we dachten, we moeten juist dat al maar even ophelden. Was er een jongen, ik ga al ziek in het veld, maar hartstikke koud. Dus denken we, dan moeten wij het maar even vinden.